We werden meteen verrast door heel veel wind en heel veel sneeuw toen we aankwamen in IJsland. En dit bracht ons direct in confrontatie met een van de IJslandse saga's, namelijk die van Nadi. En Nadi is een beest dat bestaat uit het bovenlichaam van een mens en het onderlichaam van een paard. En Nadi bepaalt wie er wanneer bekwaam genoeg is om bepaalde bergpassen over te gaan. Gelukkig voor ons, die dag was Nadi ons goedgezind en mochten we de bergpas passeren. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Welkom bij een nieuwe Splitcast. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe aflevering van de Splitcast. Ik ben Gert en naast mij zit mijn vriendin Betje. We zijn hier vandaag bij ons thuis in de chalet en we kijken terug op vorige winter, maar we maken ons vooral klaar op de winter die moet komen. Dat wordt onze 10e winter samen in ons busje. Ik kijk er enorm naar uit. Vorige winter zijn we naar IJsland gegaan, wat een fantastisch avontuur was. En daar willen jullie vandaag een beetje meepakken in onze reis. Onze roadtrip die begon eigenlijk in Oostenrijk. Wij zijn daar vertrokken met ons busje richting Denemarken. En daar hebben we de ferry genomen naar het IJsland. We hebben al 3 dagen op die ferry moeten zitten, wat echt al wel een heel spannend avontuur was. Vooral omdat het ook wel wat stormachtig was en het ging zo wel wat heen en weer. Dus ik werd er wel een beetje mottig van. Maar op zich goed aangekomen in IJsland. En dan hebben we daar best veel sneeuw eigenlijk in het begin al tegengekomen, omdat de storm bracht natuurlijk heel veel sneeuw mee. We keken daar op de lokale weer- en wegen-app en die vertelde ons ook dat de kans reëel was dat de weg nogal snel ging dichtgaan. Dus zijn we voor de safe optie gegaan, wat dat was naar onze vrienden naar Runar en Annie rijden. Runar is een echte IJslander, we hebben hem leren kennen in Oostenrijk toen hij seizoenen deed met zijn busje daar. En Annie is een Finse die ondertussen samen met hem daar woont, zijn vriendin ook. En Runar heeft deze jaar ook de Line of the Winter van GoPro gewonnen met een fantastische lijn in IJsland. Super mooie zon. Dus echt de man eigenlijk om naartoe te gaan. In mijn ogen wel de freerider van IJsland. En we hebben samen met hem de storm uitgezeten. 2-3 dagen hebben we ons verscholen. Maar vanaf dat de wind ging liggen en de zon erdoor kwam, was het meteen een magische dag. We hadden echt heel goede sneeuw, super goede poeier, het was koud. En we hebben eigenlijk op de eerste dag al de first descent gedaan. Dus dat was eigenlijk de beste start van onze roadtrip dat we ons eigenlijk hadden kunnen inbeelden. Het is echt magnifiek hier.
Nice. Dude, that was sick. Wow, that is a sick line. Oh my god. That was some steep shit over there. Ja, steep shit, ja. Fuck, I was shitting myself. That was We zijn vertrokken in het oosten omdat het een klein beetje warmer begon te worden en op de weerkaarten leek het alsof het noorden beter ging zijn. Er kwam weer een nieuwe storm binnen. Die bracht misschien wat zwel voor te surfen, maar vooral ook wel wat verse sneeuw zodanig dat we konden gaan snowboarden. Dan zijn we beginnen rijden richting het noorden over de sketchy wegen die er zijn. Genoten van alle vulkanische activiteit links en rechts rondom ons. En dan zijn we eigenlijk aangekomen in Husavik, waar we dan een dag of 3, 4, 5 zijn moeten blijven. Ik weet eigenlijk niet meer hoe lang. We Vastgezeten hebben daar echt eigenlijk lang inderdaad. vastgezeten. Alle wegen waren dicht Ja. en het bleef maar sneeuwen. Toen vertrokken we door naar het westen en onderweg kwamen we nog een schone waterval tegen en die moest ik uiteraard nog zien. En de Gert die wou eigenlijk stiekem gaan snowboarden. Die zat ook al een paar dagen een beetje met een We hadden ook al om 2 te dagen gaan niet gesnowboard. Dat is toch snowboarden, ja, normaal voilà. dat je wilt snowboarden. Daar is de couloir. Daar is de couloir. Dus we rijden naar die couloir en van ver zie ik die al aankomen dat die toch redelijk steil en sketchy en spannend is. Maar ik denk, ja oké, we gaan ervoor. Het ziet er eigenlijk wel een tof projectje uit. En we beklimmen die en is eigenlijk ook wel een beetje de spannendste couloir ooit geweest voor mij, denk ik, in mijn leven. Maar misschien ook wel de mooiste. Want ik heb de schoonste zonsondergang gezien. We hebben daar met 2 een fantastische dag gehad. En we zijn er ook heel veel van afgekomen. Dus nadat we de Snake Run, zodat we hem noemen, hebben gedaan, weer een first descent op onze lijst, kwam een goede vriend van ons af, de Matthias Franks. En ik ben die gaan ophalen aan de luchthaven met busje. Direct zijn kite opgeblazen, want het was weer heel hard aan het waaien. Die jongen heeft daar op zijn gemakje helemaal alleen aan het kiten geweest. Ik denk echt dat je hier in België of Nederland nooit niet meer kunt. Dat is hier altijd super druk. Dan zijn we helemaal de Westfjords afgereden. Ik denk dat dat 6 of 7 uur rijden is voordat je eigenlijk echt aan het topje komt waar alle bergen zijn. En de Westfjords is het meest afgelegen stuk van IJsland. Dat was heel mooi. Heel veel mooie couloirs om te snowboarden. Ook hebben we daar het geluk gehad om wat walvissen te zien zwemmen die ineens door de fjord kwamen. Dat was fantastisch.
Toen hebben we nog het zuiden wat verkend, samen met Simon. We hebben de toerist daar een beetje gaan uithangen en nog wel wat schoon dingen gezien. En de gletsjer eigenlijk nog wat verkend. En dat was ook wel heel cool. En dan zijn we doorgereden naar het oosten terug. Nadat we genoten hadden van een klein beetje rust van het snowboarden en het ontdekken van het prachtige zuiden en alles wat het daar te bieden heeft, was het tijd om terug te gaan snowboarden. En daarvoor zijn we richting Runar en Annie gereden in het oosten van IJsland, waar het heel rustig is. We zijn daar ook fantastisch goed ontvangen door die twee. En dan hebben we eigenlijk de laatste 3 weken genoten van de topcondities die er op die moment waren. Er was heel veel sneeuw gevallen die winter en het weer op het einde van het seizoen is een klein beetje stabieler. Waardoor we konden genieten van een paar echt hele mooie first descent. So what's the plan today, Mr. Runar? Gonna go up there. There, see? Up there. Yeah. Ah, there. Cheers, buddy. Have a good day. Thank you so much. Ik hoop dat jullie genoten hebben van ons avonturen in IJsland. En ja, volgende winter komt er zeker meer aan. Dus kijk er See you alvast then. naar uit. See you then.